Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kulturo TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u ziet, dat is Donja Sosiwa Brada Fumi. En dat wil zeggen hoe dit tide richting Kwata. Dat weet ik about Kwata. Dat weet ik about bepaalde buurten. Sang, ja, in Surinaamse taal zeggen we hoe de in Baghdad. En de utaku de in Baghdad, dat weet ik about Burnetstraat, Guabakasi drape, Klaroenstraat, alla de presidrape, Psarens. En u weet wanneer ik op pad ga, dan gaan we een beetje praten over de politiek, maar ook met name richting de verkiezingen. Sademang voor astratis revi edenki voor komende verkiezingen. Want we horen ook heel wat mensen de mensen op de bigi edeman, de maikar de man dat die de man aan de education. Bepaalde mensen zeggen moro de man op de man stuka, moro de man om draai wan kondre. Want misschien de kleine man heeft zelfs een betere visie om een land te draaien of een land te regeren. En zo zijn we hier zo te Baghdad, hoe dit op een blok. En u weet, hier in Suriname is het dus dan zo dat eigenlijk op de vrijdag waren we gewend dat we drinken sani te urokokba. Dat zie je haast niet zoveel meer in Suriname. Maar ja, de boys de jaso tapa uku, de man moto uroko. En ik dacht van weet je wat, misschien de boys moest stoppen wagi even voor op een gesprek naar de man, voor actie de man. Tak, hey, van de man is hier politiek gebeuren hier zo in Suriname. En zoals hij hier zo zit, hey mi brada fawaka, ik moet tapa roko. Fayupsa adeitide, ko begin aan op historie dat hier. Allereerst, goedemiddag iedereen, Suriname, Nederland, overal, Peweluku. Ade sashuti, zolang je bribing kado, ade fiogo, i wiki mate i begi, i ne klagen, i opogo do isani, i roko, daarmee denk ik dat kan moest go. En we zijn ook blij om u hier te hebben ontvangen. Sap fatak, man vat dek, man vat street, en man vat sap fasanego. En Uno schreef naar me van een movement. Dat heeft me tegen een movement. Dat is een big bapode. Een movement. Koko verzoeken op een movement. Want wel een movement in Suriname. Is dat toch? Misschien want vragen een beetje waija zo. Weet je, je hebt ghetto movement, je hebt pakito movement, je hebt street media movement, je hebt een gru movement, een ger movement. Weet je, maar alvorens je gaat op een historie dat je dan man van straat is revi. Van het dagelijks leven. Van jou kan vertellen het dagelijks leven? Wel, het dagelijks leven. Om te beginnen, het is hard, maar wat is niet hard? Het leven gaat altijd hard zijn, maar zolang je probeert, je best doet, je moet gewoon vasie. En ook gelijk van jou, maar je nyang, je dringi. En dan belangrijk staan, zolang je kan pressie op zo aan die. Stap wat ook, die pressie, die begin gaat door je sribi. Tamarabaka. Okay. Maar is het leven, vind je het leven hard momenteel in Suriname? Of is het zwaar? Ja, het leven in Suriname is momenteel hard. Aangezien de politieke situatie is afwatak. Hier model sa regering het jaar waka. Lukuti de me, lukuti live. De man die dat pena gerechtsgebouw. De ingi bradaf me kri, de maïsari, kippenvelle op onamsking.
Sap patok. Dadelijk una binnenland moro. Sa de moani. Ala desman pota foto. Desman pota foto. Una binnenland dadelijk moro. En van hieruit. Ik wil ondersteunen ala de brada van Matapsi. Een model voor de man dat hij stop. Is dat patok. Uno stop aan het rangama. Dat is een model. Suriname is het groenste land ter wereld. En dat wordt dat hoor. Want dat model zijn ego. Dat wordt er 90ste groene land ter wereld. Una busimoro. Ben je tevreden met afas van Akondre Tiri momenteel? Helemaal niet. Helemaal niet. Waarmee ben je niet tevreden? Yes, je schrijft een model Thanos. Maar wie tegen het ben ik wel een keer op bij een biri volgens mij. 50 keer die. Nou, de heb je 50 maar wie bij een biri. Dat heeft toen maar bij een biri. Dat is 60 maar dringen dat denk je nou. Ja, dat is not true. Denk je nou. Ay, dat is not true. Eerlijk, dat is not true. Toen maar dat 3 voor mij dringen een biri. Oké. Maar dat is ja, want zijn hier poti. Soms zien er abi. Soms zien er abi. Maar je zoekt fit deptje aan zijn. Snap wat ook. Maar voor de rest, we zitten niet. Is dat wat we gaan altijd moeite maken. Dat als aan kan go. Een nieuwe generatie af dat doet. Moeite maken en ook go. Ja. Heb je nog belief? Ja, dat straks heb je dus dan eigenlijk verkiezing opkomst. Is dat bij je verkiezing dat die? Ja, ik heb voor belief dat een nieuwe movement, een nieuwe generatie. Wat bedoel je met een nieuwe movement? Een movement. Afvraag bakasi eigenlijk aan een pre-one-rol is dat wat we gewoon voor lukken soort zeer winter waigo. Maar een movement samen takina waf Pakito Stefano Biervliet. Sapata na ipasi dia ulo nang amang en usaba ma fisi na baka Messi da tukenapu. Oké. Amana of course next guno era wala mala ja bipching. Nagi upching volgende generatie. Uan shibung. Isa pata mi pti me shemus magwa score minus pa mi edetak ai score muspai datra muspai. Mi ma potasan gratis score gratis datra da. Asanego. Sapata da ala mayoroko. Ja, dus eigenlijk je weet dat je pakita op een steng ba. Dat je. Anonami uang. If a maseta model fama orsilek fama bunenja. Da ama urit moro Trump. Ja. Dan ligt Trump wat ik verkiezing. Verdient hij een kans voor jou? Zeker. 7 februari is er voor beken naar Bakamang. Is dat wat toch? Dan gaan we maar paya man. Ana maset depori na foto. Depori kong uit duistere handelingen. Is dat wat toch? Unubego van vreedzame protest. Chan moest beka door de sabi say sa. Maar kwestie van mij doen. Dan maak ik door de die boer Nikerik mototok de mata pa brokinu voor samen kadoro. Maar unuja zo sa foto say protesteer zijn kadoro. Man, hoor dat ze even goed worden. Ja, maar hoor dat ze. En we zijn hier zo op een blok, ja. Hoe dan gaan verschillen, dus maar. Is dat toch? Hoe dan gaan omemang sa de jata op een blok. En deze mensen zijn allemaal de mensen die gaan stemmen. Is dat toch? Hoe de jata zo dan gaan ubrada ook toe. Maar zo kan je ko hees he. Maar sama bekende man in Suriname. Iedereen kent hem. Maar we willen toch zo visie weten. Is dat toch? Ja. Weet je toch? Maar hoe sap toch wel je visie op Atori. Suriname. Heb je Suriname zo gekend of beter gekend? Boy, wat ik hier zie, momenteel, Atakru, Anego strefi, Orsi, wabi zoeklig, even nog zoeklig, une hoeveel lief jaren. Ja. Une hoeveel lief eigenlijk komt het niet door ons toch? En une er akondre toch? Na de massa er akondre zit in grond toch? Dus die uno ane waka, stref ane waka. Mina datra, mina frei datra next, mina roko, ni swap chilanti roko mino ma femi. Dus, we takanga de man make dem lukunu tu, unu na de ghetto youth fu kwata, isabito. Make dem dry lukunu tu, make alibi go glunu chibetere tu. Want so no kanto, you know ma dry smenti hier dito, yo weri tu. Ja, upgrade systeem. Ja toch, allemaal upgrade systeem toch. Yo, doe kan lekker lief hebben toch. Solutie aan jij steekt toch. Je hebt gelijk. Ja toch. Ja. Dus dat is het. Ja. Oké, ik weet niet wat er gaat gebeuren. Terwijl na verkiezing. Waar je verkiezing zei kon? Auspang. Auspang echt, auspang. Maar, bijna sabi ik pas isa. Wana young generation toch. De man heb ik no de man heeft first time youth. Jeugd, de man heeft first time youth tak as een nego. De man denken aan hunzelf. Unupchi man kan dede. Dus ego gewoon een betere restaurant. Suriname eerst dan de rest.
Nou, luku say sa. Ayo vital, isa baka soort movement today. Ja, unusref na pakito. Eigenlijk, mino korung, ano tak, mi waluku yara, maar misap misref edeta pa veld, mi psarens, kom taki vanaf chins op sarens, mi takang watu madrape, ala demas na baka pakito. Eigenlijk, kwata na so pakito maja. Denki no, na ma aba movement jato. Na sumay ko luku no to. No, man, ik kon lukunja. Na ma wai ko lukunja, tamam sama. Hey jongens, fafung. Isabi to for the rest. Niemand anders. Ja. Lukunja fa tramaning. Fa waf dening. Pepi. No Pepi. Awa say talik jamang. Afi IP man. Tapadek. Tapadek. Niemand stop me hier bij de winkel om ons te vragen dat fafunu. Hey go of sang. Enough go on sani, maar zo ruta kalobi de top. Ja. Communiceren. Ja toch, communiceren top. Da, asane go. Ja. Ja, maar no respect wo gona watra brada fuja so. Mi sabi, suma osdong, michilek pepre, ama sot pepre, Madame Chanette. Sane Madame Chanette. No, imborikan ala pepre na pepre. So lang fire. Wisa no fire. Ja, pepre tan pepre. Ja, maar Isa fato. hey Pepre, ik ken je fan volgens mij. Je hebt heel veel gedaan. Brassband, doe alles tot Sani, isabi. Hosselman, de tapastrati. Tangalanga mi sabi mi chaker kisrefi. Isabi tak? Ja, talanga ja, we go ifo. Ja. Ja, go ifo. Ai. Maar wat is je politieke situatie nu? If je lukt den job sa you do, isabi to iwaka ina kondre idu omensani. Fa alibi de insrana nu de. En dan mine tak about den positieve, nanga den negatieve sani. Ja tok ti tak fa impim tak fa burukutu. Ja. Luku misref na ambtenari sa fatok. Maar boy, ane golek van beden kiere. Dus if ife na rokok ba, ne roko impoti. Isa fatok ma. Boy anego ere. Anego. Wie sot tula gede ma poti. Je fokop belastingnya pur alasan dati. Ti kona junta po een standaard salaris de baka. Maar koko lip dento dati. Ja. No de ikwa Baghdad, ikwa kwata pasi ikong ishi anego bung. We fokop mi mang. Mi no kori. Wie sot muiti meki. Anego mi mang. Mi no kori ere. Ja. En te weten about Quata, isabi va ontwikkeling jana Quata. Is die ontwikkeling de afgelopen 5 jaar? We talk about de regering dit jaar, hè? Boy, Quata boy. If des nisi no bouw bigi wen kriyaso. Ines no as mij bouw. Nas nisi kom bouw bigi pesan jaso. Je mek moeite, het lukt niet. Ishi, no. Lukuja, da kom bigi talk about den ghetto leaders. Ja. Iso men ghetto leaders de. De lai. Ome yeshi. De go kibri. Mi wa carne, mi ka carne. Iba carne ya. O fanga pak Pepi. No, pakito namang. We stop jaso. We spude. We ama shutak. Fade karing Clivia. Ame stop. No one ghetto leden stop commit den ghetto serefi. Ay sorry wa lobby. Ja, dat na pakito. Dus bakari zo'n afkost op te werken. Pakito. Aman af by next go so lang ay stop go. Dat belangrijk dat we show die out. Maar of nga Pepi. Of nga man van de straat. De may play ghetto leaders. Sete no. Uwa dai baka may ne setting. Maar de pakito ay setting. Umus den bakatok. Don lukutak. Umus den ama baka. Maar waka voor het beste tok pa. Ja. Wo luku fa sa nego tok. Umus go ga beste. Ja. Ama de bisa nga wa movement, you de tevreden nga movement sa amay hargoan. Mi sabi ama no wa given prijs it is politieke partij amay go, mama tak ama de no de on speaking terms. Maar you de tevreden nga ama win sot politieke partij ama kisa. Ja, mi de tevreden. Sede mek mi de tevreden. A belangrijk ama no tak ete pe ama wande. Dus tede ma si tak ame meke movement na de seref olone baka. Da am abe ede. Fuluku pe ama ma setting. Wat am seti tok? Am seti tok. Ja.
Am city toch. You aba believe tak wan furu mang sabe de lek pakito na priso de ma bigim chim chim toch. Te de ma doro ina max centrum. Mino ko timofo. Na ya dia 17 Februari ere. Tangan no amei pai mang. Vorig jaar. Isi? Dami terag. Maar tangan no amei pai mang. If mano gua fe rechter, amei seroto. Say de. No, mano snap na mabaka omega 2 leaders de. No ame kra mano broko. Nasma sa ano desmano de to vrede. Mek desma de kitak nomang. We kon protester. Je tran gasu. Je zoet bigigong umlong. Dono mag protester. Is toch een vrije wil? Je mag protester toch? Trakon de mij protester. Na so hode me tegen. Maar ja na tran gas. Ja flong. Oké. Hey, boy. Me begiera mi maar mi no. You fenitak amang de man kira man politiek de man kira man ibarika a pistori fu pro isabito de man eigenlijk ja amatak de man pura man so mawago entapa frate si iwago entapa frate dati isabi de man clara man na pro isabi de man clara man 17 Februari de man tak de man clara man politiek alhoewel a wet notek etetak masa op een vonnis amano mag gewoon tapadia na lees isabi toch dus wat dat betreft is hij nog gevrijwaard. Ja, dus per de machine de ma borokama. Ayo is de ma itranga man. Isap fatok. Pishile ke borokomi. Na yo is na power ye gamang. Wana de sa tu lobby. Ulo bouta tok. Bouta no fonos. Dat denk je nou amalek pakito. Nou, apchi bouta me sida pere fichara sa wakabung. Na bouta unu generasi mde. Isap fatok bouta na fatra generasi. Well you misschien de ka woring. No mek de ma borokoi. Wista de ma attack kai pasi na so poweri. Tambegi gado. Respect ayanai. Ja man, pewo go juga patra maaf mi de, atra maaf mi. Maaf mi gwa dat ze even. En zoals u hebt gehoord van die anderen, hebben we hier ook een andere Mati van ons. Die sabi toch, wa maaf mi ook toe. Ik moet dan nou rokotide, de mataki terang rokomang. Weet je toch? Fafi serefi. Ego. 100. Mina terang rokomang, isabi toch? Mi kombigitego. Mina masa stem PHP vorige verkiezing. De rust toch no taktaki. Mina masa stem PHP vorige verkiezing. De sansa aman beloof uno takamo set in 200 dagen nanga disi nanga dati. Mina masa beribi in de sandati. Sabi toch? Ondanks mi sapwalo wirit maaf mi. Maar toch mi go tap asandat info chan. Mina masa stem VAP. Vorige verkiezing mi drukken gamang. Or she tip. Aman beloof mi omeni. Masa mei do no dit ook. Ama kirmi orshi. Orshi ama kirmi. Tak de igi familie mi tok. Na bulo sande mei tegi mi. Tak ja ibe wan chan tok. Ibe wan chan. Na de sandat de mei tegi mi. Want mina inas tawa sa stem chan. Fumier familie. So voor bribi mi be api. Maar mina kori ako teranga. Mina teranga roko mana Fernandes me roko. Sabi tok. Temep saja solicitok. Ma bif chabere de gide maaf mi. De ma bif chabere de gide maaf mi no kori. Na so ma bif potabere de gide ma tak. Hey lukuja uchara bere de gide youth. Sabi tok de ma youth na mi youth. Na tapasem duru e waka. Mano so wano de lek fa pakito we ko. Uwa power amang, uguroko na ngamang, usha movement fu amang. En ame seten no de commit a jeugd. Isabi toch? En amang ka sabi tak kwata team Baghdad uden na ibaka. Dat na laste sansa mi wataki. You kwata full kwata Baghdad uden na ibaka. Ala den Pakito uden na ibaka. Ghetto youth fu kwata pasi. Nada tu no de. Una man tak ngoro na nga de ouro man sante. Want de man as so oplichters. Moro bunga chimalek mi op mine buruya. Mine spang. Ja, maar you have bigi wang inom kontra gimi. Ja, maar de man takite de man doro drape de mai kenki lek agama. You denk tak pakito no kenki? Pakito no kenki. Amo de mindru unu to. Na midri unu amo de na herdi amo de mindru. Pakito na wan bak.
na Baghdad man, na kwata man. Ama gro komindri uno jaso. Ama saba model. Ama sab for life. Dat na ineste sansa mi wan taki. If kisaw gi wan president pakito ka sabi tak Baghdad uden na ibakare. No antra manafko. Dat na ineste sansa mi wan taki. Ja, maar nee, duidelijke taal. We gaan hier zo, ik denk dat we het hier zo kunnen afsluiten met niemand anders dan deze heer Isabito Pewogi Atorifu. Ja, wat heb je te vertellen tot slot, Isabito? Want we praten over Pakito, maar Oesaptak, Pakito heeft geen politieke partij. Dus allemaal wan kan golik DNA lid. De man kan kiezen man, Isabito, maar saya vindt dat een politieke partij sa ama o join. Saya verwacht voor een politieke partij dat die. Ja, tot slot, Amanabe partij te Pamogo. Isapata, hij moet goed nadenken. Isapata, inom go tap belangen vla, mange tegi tak ai mi wan jari of mi wan dis. Denki boom boom, isapata ka generatie ja. A generatie ja, layang askoro man. Yo ma fen wan jari, ma ifina ba monif bou. Time suka monif krima jari. Denki no, na wa yogo wa nga wa akatika nga wa sani, wa uru. Matino ma baya brushkutter tu. Ino ma pai wa machine ko krima jari. Heb je niet nagesproken, hè? Maar no sana walining yo take off no ap chilele do. Isa patop if you do chilele dan kan bouw. Maar verder tot slot we steunen Pakito. Ama op goed doel, ama mening na Uno Messi. Dus eigenlijk Udina een movement. Dat movement naar Pakito. Helemaal. Nou een politieke partij na bif kon jugu. Mina shilek demo over en heeft de ma kona de ma moni wonya ere. Ja man, bier we drinken. Ja man, duidelijke taal. En u hebt het gehoord hier zo. Astem voor a ghetto schreefie. Isabita. Hey Majaso, laatste vraag. Kwata eigenlijk toen ze voor ghetto no deja taku ude tap een bepaald model. Nou, hey, luister even. Luister. Arki. Asan ghetto toch? Het is een... Laten we zeggen achtergestelde buurten. Asan nom demoro. Asan eigenlijk nom demoro. Na unu epote inutak, het is achtergesteld. Maar denk je nou, if a regering zit het a passie asfalteer, ja bi boomboe leefwezen. Asan ne kar ghetto mi man. Unu abasat inu praxeri tak ay na een ghetto. Nou een leefbuurt. Ja. Smalai dat ja, dat is mijn make king. De man is het infrastructuur. Dat pres ne kar ghetto mi man. Moeten na een idee dat tak ay na een ghetto. Zolang mi man ik kan gwa wan ghetto no de go look for this my prisiri ano wan ghetto da payo karnor amade me kwalo problema nge frauda peda na ghetto to also begin ere tak des my mek trobi na ta also tio ere tak des my mek trobi. Ja, maar dus we moeten zeggen eigenlijk een achtergestelde leefgemeenschap. Achtergesteld. Namens de regering. Ik heb een nieuwe woord, achtergestelde samenleving. Nee, duidelijke taal. En u hebt het idee dat die one no ghetto. Asan ghetto de moeilijke tak my kiris maar dape. My do bad dape. No. Jawel libi ghetto wel la fuwe prisiri. Ik kan drinken. Maar go je elite bier tak je go na kan was mascotte tak ai. Maar kan beetje water. Te moest je lekker overbelde kelkom. Maar kan stoppen als maar ja zie tak ei. Mevrouw mij kan beetje water. Ik moet een beetje ver naar achteren lopen. Je kies wan kan. Kraanwater, alsjeblieft. Plezier tak dankjewel. Ja maar nee man, duidelijke taal hier. U hebt het gehoord hier. Asting ook toe van Suriname. En dat want taki eigenlijk naar de man die zie hoe afvanuru fugo stem. Dus ik denk wel dat er een aantal politieke partijen hier langs zullen komen. Baka interview ja zo. Fuko tak hey, de pasina taxistation. Kotak nga de. Ja wasan fu aksi Pakito. Saya bawa aksi Pakito. Masabi in soort politieke partij Pakito ogo. Want mina lek na you bakamide. Ja. Ongeacht. Toen a politieke partij aan peyogo. If na MPA so teki aton pai of na adinyo waka bigi konte igunu. Dat wami wan sabi. Ja man. Duidelijke taal en u hebt het gehoord, we waren hier zo te kwata. Maar Jukwan Sanete 900. Laten we zien van wat kami berda. Lukuja, ama aksi Pakito wasani. Pakito inafte de rustok setitori te ikpa da ikon fluisteren. Inaf meke bekend in de media. Inaf de leksie brano pikiere. Abong. Na mi neef ma elul.
No spang. Mikba mi man. Duidelijke taal, hiermee zullen we het afsluiten. En zoals u het verkeerd ziet, dan Udejaso in Baghdad, bij Asani gebeuren als een Sanayang was signing out, zou ik zeggen. En until the next time. No hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.